Morgen is het spoeddebat in de Tweede Kamer over het ontslag van de minister van Integratie, Ella Vogelaar. En vanavond haalde ze vast flink uit in de NRC in een ingezonden stuk. En ze zegt dat er wel degelijk een groot verschil is tussen het ene kamp in de Partij van de Arbeid en het andere kamp als het gaat over integratie. En ze noemde de lijn Bos-Marcouch als de harde lijn en haar eigen lijn uiteraard. En met mevrouw Elatik als de wat zachtere lijn. Voelt u zich thuis in dat kamp? Nee. Ik vind het zo jammer dat de discussie in kampen wordt verdeeld. Want iedere bestuurder die weet dat als je met integratie te maken hebt, dat je zowel de ene kant als de andere kant moet belichten. Je bent soms soft waar het nodig is en je bent hard waar het ook nodig is. En hij begint daar, hij moet een hoop puin ruimen om het perspectief te kunnen bieden. Alleen, ik vind het zo jammer dat ook in het maatschappelijk debat, ook hier aan tafel, maar ook in de kranten, dat je ziet dat we voornamelijk de aandacht besteden aan de harde toon. En volgens mij zeg ik niet dat dat niet moet, maar je moet er ook tegenover stellen, wat bied je dan wel aan de mensen die graag mee willen draaien, die graag een steentje willen bijdragen. Daar waar je grenzen overschrijdt, maakt het voor mij echt geen ene moer uit, om het Amsterdams te zeggen. Waar je wieg of de wieg van je vader heeft gestaan. Je gaat over een grens heen die onacceptabel is voor iedereen. Waarom moest mevrouw Vogelaar ook weer aftreden dan? Ja, volgens mij heeft het zelf gezegd in het Nova-interview. Volgens mij ging het niet alleen maar over integratie, want ik heb Ella Vogelaar vaak in mijn wijk gehad. En dat doet ze het geweldig als het gaat om de wijkaanpak. Het is een partijaangelegenheid, volgens mij ook een discussie in Den Haag. Dat zegt ze zelf, dat ze in Den Haag helaas niet haar agenda goed onder het voetlicht kon brengen. Ideologisch en volgens mij moet het gesprek daar dat aftreden. Dat is een kwestie van bestuurlijk onvermogen. De hele binnenstad van Den Bosch heeft gezegd, geen gezeur meer, gewoon weer roken daar in het café. Als ik praat over mijn zaak, 36 vierkante meter, ik kan geen krant uit. Ik kan geen rookhok, wat minister Klink wil. Ik kan geen uitbreiding van mijn terras. Ik kan helemaal niets. Ik heb een gezin, ik heb geen personeel. Ja. En als we dan toch praten over horeca, dan gaan we praten over emotie. Ik kan mijn vak niet eens uitoefenen. U bent Kamerlid van de ChristenUnie. En in die hoedanigheid heeft u al eerder eigenlijk het idee bedacht voor het rookverbod. Dat is toen nog niet meteen tot stand gekomen. Maar met de introductie van de ChristenUnie in het kabinet is het geregeld. Ja. Bent u nog steeds zo tevreden als in het begin? Nou, ik moet zeggen, ik voel het best mee als ik de geluiden hoor van die hele kleine ondernemers met 30, 40 vierkante meter zaak. Dat het inderdaad om je broodwinning gaat. Maar tegelijkertijd is het een proces wat al jarenlang loopt. Zou dat dan het enige samenbindende middel zijn, die sigaret, om bij u stamgast te zijn? Het gaat toch om die gezelligheid in die kroeg? Moet je nou luisteren? Die lopen niet weg, dat geloof ik namelijk niet. Ja, die lopen wel weg, meneer, want die roken gewoon. Zo simpel is het. En als het nou zo zou zijn, wat u zegt met uw regering, van de niet-rokers, de anti-rokers, die komen eraan. Die zitten al jaren te wachten op een rookvrije horeca. Waar zijn die dan nu? Het aparte is van Horeca Nederland, die zegt, minister, treed nou op. Ja. Of je moet de wet weer van tafel gooien, of je moet optreden. Nou, gekkenhuizen hebben een ontheffing. Zou je niet alle cafés tot gekkenhuizen kunnen verklaren? Want u komt voor uw belang op, en dat begrijp ik best. Maar de overheid staat ook voor gezondheidsbelangen voor de hele samenleving. Bij de jeugd beginnen. En daar is het. Hoe wilt u het controleren als heel Den Bosch zegt, wij gaan weer roken in het café? Dat is uw antwoord. Ja, daar zal streng handhavingsbeleid volgen. Nou ja, daar zal de minister nu met een plan komen. En dat zal hij waarschijnlijk bespreken met Horeca Nederland. Als er te weinig controleurs zijn? Ja, nee, maar het gaat natuurlijk niet. Dan kan je niet alleen maar van die VWA-controleurs afhankelijk zijn. Dan moet je ook de politie gaan inschakelen. Dus de politie gaat dan het café in? Bijvoorbeeld. Afgelopen vrijdag was het dan officieel afscheid als hoogleraar van de Universiteit Utrecht. Hij vindt het gewoon leuk als mensen naar hem luisteren. Ik vind Maarten een hele prettige, warme familieman. Ik geloof dat Maarten van Rossum niet mediageil is, omdat ik zie dat hij voor iedereen wel wil optreden. Zit dat in de familie, dat graag willen praten? Ja, dat is absoluut een familiekwaal. Ja, dit ligt genetisch vast. Nou, mijn vader ook. Je hoefde je nooit zorgen te maken over gezellig bezoek aan mijn vader. Want je ging zitten en dan begon hij met een monoloog. En dan af en toe een retorische vraag. Daar ben ik zelf ook dol op. Dat zijn vragen waarvan de bedoeling is dat ze niet door het gehoor worden beantwoord, maar door de spreker zelf. Ja. Er wordt altijd gedaan alsof ik min of meer expres tegenspreek. Maar daar is geen sprake van. Op dat moment denk ik, hoe kunnen mensen nou zulke onbeschrijfelijke lulkoek uitkramen? Dat begrijp ik niet. Daar moet toch iets aan gedaan worden. Laat ik nou eens uitleggen hoe het zit. En hoe ik erachter kom hoe het zit, weet ik niet. Ik heb van binnen loopt er een soort van autocue. Je weet niet waar de zin eindigt? Nee, ik weet niet waar het vandaan is. Misschien wordt u geholpen door van boven. Dat zou mij niet... Ik las net vandaag een stukje in de NRC... dat doorgevingen vaak een vaag karakter hebben. Maar de mijne hebben een
prachtig karakter. Die verschijnen op die autocue in min of meer grammaticaal verantwoorde zinnen. Wat gaat u bij de EO doen? Nou, de kernidee van dat programma is dat we ons de vraag stellen... hoe is het mogelijk dat een land wat zichzelf zo christelijk noemt als de Verenigde Staten... in allerlei opzichten zo verbazingwekkend onchristelijk in elkaar zit. Of dat nu de doodstraf betreft, of de gezondheidszorg... of de inkomenstegenstellingen, of het enorme geweldsniveau in die samenleving. Al die aspecten lijken zo fundamenteel strijdig met de basisboodschap van het Nieuwe Testament. Zie, ik heb het... Goed in de zit er wel vingers, goed in ook.